Welkom bij een nieuwe aflevering van Tujuan Taki. Zoals gewoonlijk zit ik hier met Davy en Chris aan tafel en hebben we vandaag Rudolf aan tafel. Fijn dat je er bent. Dankjewel voor mij hier hebben. Overal voelt het goed waar we elkaar zien, dus dat zal aan deze tafel niet anders zijn. Zou je jezelf even kunnen voorstellen? Mijn naam is Rudolf Toelasan. Ik ben 29 jaar en ik ben choreograaf en danser. En on the side doe ik ook nog wat modellenwerk. En ja, het is vooral dansen en vooral model staan. Dansen is jouw ding. Ja, zeker. Kan je vertellen over je rol binnen 1000 dagen? In het stuk 1000 dagen ben ik de doekoen. Ik ben de choreograaf en een uitvoerend danser erin. De doekoen is een soort sjamaan in het stuk. En het legt een beetje de connectie tussen de familie en de verloren moeder. En ja, ik probeer het stuk vooral lekker dansant te maken. En ja, laat het spel vooral aan Davy over. En ik doe de dans. Oké, nou ik denk zelf niet dat het helemaal zo is dat je het spel voornamelijk of aan Davy overlaat, want jij bent echt wel, want als de mensen die de show gezien hebben of de voorstelling, ja, je hebt echt wel een hele belangrijke rol. We hadden het gisteren nog erover met Chris en Davy. Maar misschien wil jij nog iets vertellen over zijn rol binnen 1000 dagen? Ik weet zeg maar de thema's waarmee we werken, die zijn zo groot en moeilijk en woorden schieten best wel tekort in wat we voelen. Ik denk dat het heel belangrijk is voor mensen, juist voor onze gemeenschap die nog niet zo spraakzaam is en die nog niet precies de woorden heeft gevonden om te omschrijven wat we voelen. Is best wel belangrijk dat dat ook in andere manieren dat tot uiting komt. En daardoor vind ik dus jouw dansstukken en ook gewoon wat je hebt gechoreografeerd is dus zo belangrijk, omdat dat vertaalt gewoon precies wat wij niet met woorden kunnen. En dat is denk ik wel, dat maakt het heel erg universeel. Dus Ja, communiceren via lichaamstaal. ja, en ook wel echt de pijn letterlijk in je lijf en dat los mogen barsten, eruit mogen komen en de onderdrukking in je lijf. Dat is, ik kan dat zeggen, maar dat gaat je niet het zo laten voelen als dat je Rudolf het ziet doen. Ja. Gisteren vroeg je van wat is je favoriete scène en het verandert elke keer, maar op dit moment is het echt jouw laatste dansstuk. Om ik gewoon helemaal, ik weet niet, dat is zeg maar iets wat gewoon, denk ik voor ons als gemeenschap gewoon zo erg binnenkomt, waar we gewoon even ook geen woorden hebben ook. Dat ook even mag, dat je gewoon even mag zitten met dat gevoel of zo. Ja, vaak met woorden, dan kom je ook niet zo dicht bij je gevoel. Ja. Dat kan, zeg maar, die connectie verbreken met je gevoel. Met te veel woorden. Ja. Maar ook gewoon de aanwezigen die de taal niet beheersen. Je daar had het ook over, ja, muziek en dans. Weet je, dat heeft geen woorden nodig inderdaad. En als je dan op die manier ook die mensen kan bereiken. En dat heb je wel gedaan, dat is zo, ja. Ik was wel benieuwd, hoe heb je je laten inspireren, zeg maar, waar haal jij inspiratie vandaan om überhaupt te maken? Nou ja. Want als ik in de reden mag vallen, want je hebt de choreografie zelf bedacht, toch? Ja. Oké. Ja, inderdaad. Davy, dus de inspiratie, waar komt die vandaan? Nou ja, zelf ben ik meer een hip-hop en contemporary danser. Dus daar begint het eigenlijk al. Het is een mix van dansstijlen. Zowel in de hip-hop zijn er heel veel kleine subcategorieën in dans. En in contemporary heb je dat dan ook weer. Ja. Dus al een lange tijd heb ik heel veel stijlen met elkaar gemixt. En in dit stuk komt vooral de Javaanse kunsten naar boven. En ja, door gewoon heel veel research op te doen van wat voor dansen er zijn. En heel veel bewegingen opzoeken, tutorials opzoeken. En ja, proberen dat te verwerken in de bewegingen die ik zelf al maak. Ja, ja. Ja, want dat was ook, de laatste keer was er een Indonesiër ook bij de repetities, toch?
Ik heb niet zoveel verstand van dans. Maar zij vond het geweldig om te zien hoe je de Javaanse dansvormen had geïmplementeerd. Ja. Het was wel bijzonder want je had het echt gewoon opgezocht, toch? En geobserveerd eigenlijk. En op die manier. Ja, ik heb het vooral geobserveerd inderdaad. Ik heb weinig workshops of zo kunnen vinden in Amsterdam. Dus het is vooral heel veel observatie. En wat ik vooral zie zijn vooral hele ronde bewegingen. Heel veel met vingers en armen waarmee wij bewegen. In vergelijking met de westerse stijlen, het is vooral met onze ledematen. En bij Indonesische dansen dan zie ik toch wel meer Ja, Hmm. handbewegingen. sierlijke Sierlijke. bewegingen vormen. Ja. En vergeet de voeten niet, hè? Ja. Want ik krijg nog wel eens te horen van Paul, je hebt echt die grote teen van jou. Ik heb een soort van korte pees of zo, dus mijn ding gaat dan maar jij hebt ook Javaanse dans gedaan. Dus je weet waar ik naartoe wil, want die grote teen moet naar boven, toch? Maar goed, ja, weet je, ik bedoel voor de oplettende kijkers. Check het, weet Ja, je? het wordt zit wel echt in die details, zeg maar. Als je Ja. ook, Ja. ook gewoon in je hoofd, zeg maar. Dat je Ja. echt gewoon die kleine bewegingen al gewoon... Ja. Ja. En nog eentje trouwens, als we het over Javaanse dans hebben, die ogen. Hmm. Dat dit tak, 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 weet je, dat soort dingen. Dat vind Ja, ik ook... ja. Oh, ja. Ik weet niet of jij dat ook doet, of ik weet niet of dat iets bij een danseres is, of Ik of weet het doen ook mannen niet. dat ook? Ik heb dat niet echt zo meegekregen in mijn danslessen, maar wel, zeg maar, kijkrichtingen. Dat heel belangrijk was. Van je kijkt allemaal daar, je kijkt allemaal. Dus dat wel, maar niet per se, zeg maar, dat je ogen... Ik Oké. heb dat niet meegekregen. Oké. Maar ik vind het wel heel knap dat je dat hebt uit gewoon internet hebt kunnen halen. En het geeft me ook best wel bijna een soort geruststelling van... Want omdat ik een beetje het gevoel heb dat ik ook een beetje de cultuur aan het verliezen ben... omdat ik gewoon niet meer hetzelfde doe als mijn ouders. Geeft ook geruststelling om, oh ja, maar je kunt gewoon opzoeken. Ja. Je kunt gewoon... dat hoeft niet Ja. kwijt te zijn. Ik moet ook zeggen, de dansstijlen zijn ook vrij rustig. De muziek is best wel kalmerend Ja. in hun dansen. En als je het zou vergelijken met de hip-hop stijlen, het is heel erg. Je doet heel veel met je bovenlichaam, heel veel met je benen, heel veel met je armen. En vaak zie je dat de focus vooral op een kleine detail gezet wordt. Hmm. En dat dan ook alle mensen dan echt daarna gaan kijken of dat het alleen maar de nek is. Ja. Dat ze daarmee alleen bewegen. Ja. Ja. Dus ja, er wordt heel veel focus gezet op die kleine details. Dus ja. Fijn dat je ze even benoemt, want inderdaad, als je dan geen verstand hebt van de dans, dan zie je natuurlijk een geheel. En hetzelfde met muziek of met films, weet je. Ik bedoel, je vindt iets mooi, maar je weet niet waar dat vandaan komt. En het zit hem dus echt in de details wat jullie zo benoemen. En inderdaad, je had het net over kijkrichting, maar jij bent met je handen bezig en je kijkt ook naar je handen. En weet je, dan kijken wij ook van, hé, weet je, Ja. kleine dingen. Ik was wel benieuwd, want nu hebben we het dan vooral over je inspiratie in vorm. Maar hoe maak jij, zeg maar, de vertaalslag van de inhoud naar dans? Hoe doe je dat? Want je hebt ik denk dat je best wel... De ontwikkeling van jouw stukken is best wel heftig. Ook je hebt bijvoorbeeld ook een stuk met haatcomments en dan Ja. dat einde. En... Ik denk dat het vooral een soort van lichaamsenergie is. Je kijkt bijvoorbeeld naar foto's of je hoort teksten of je leest dingen. Dan krijg je toch een bepaald gevoel in je op. En dat gevoel probeer ik, zeg maar, om te zetten in een soort beweging. En Dus je laat het je ook gewoon raken. ja, Ja. net als hoe een normaal persoon heel erg met zijn handen kan bewegen als hij praat. Of ja, ik ben niet zo'n persoon die heel erg zo gaat praten, maar er zijn mensen die dan heel erg boos kunnen worden en dan gewoon echt kunnen wijzen en heel groot kunnen worden met hun lichaam. Maar ja, Je hebt dat in dans. dat heb ik dan in dans. Ja. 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 Heb je dan ook als je gewoon je even shit voelt of zo, dat je dan gaat dansen? Dat helpt? Ik heb inderdaad tijden gehad dat ik het wegdanste.
Maar nu zit ik toch wel iets meer in mijn hoofd of zo. Oh, Dan denk ik er gewoon even over na en laat het gewoon allemaal bezinken. maar ja. Het is meer een meditatie dan echt fysiek alles eruit gooien. Ja. Christa, heb jij een favoriet dansstuk van Rudolf? We weten jouw stuk natuurlijk al. Ja, ik had natuurlijk had het eerder besproken over dat mijn favoriete scène ook de laatste scène is. Maar ook de scène met die schreeuw. Die vind ik ook heel sterk. Ja, zeker. Samenspel met Clarence natuurlijk, Ja. want daar beweeg je op de tonen van Clarence. Ja. En inderdaad die gil. Ja. Heb je dan ook, zeg maar, want even voor de kijkers, het zijn dus allemaal haatcomments. Heb jij die dan ook gewoon gelezen elke keer? Als inspiratie? Ja, ik heb ze van tevoren gelezen. Ja. En nou ja, ik probeer ze niet per se te onthouden of zo, maar gewoon het gevoel wat er in me opkomt bij zo'n reactie, dat probeer ik vooral vast te houden. Ja. Om dat te zien we gebruiken ook. voor je emotie. Ja, ik zie je daar ook echt bouwen naar die schreeuw. Ja. Alsof je een soort van incasseert van, oké, kom maar, hit Ja. me again. En dan, Ja, nee, ik ben totaal niet een persoon die schreeuwt. nee. Ja. Maar het was wel overtuigend. Ik kreeg ook heel vaak reacties van, dit heb ik helemaal niet verwacht. Van familie en zo. Ja, helemaal niet verwacht. Of mensen, ze schrokken zich rond en Ja. gaf hun gewoon in één keer zo'n gekke emotionele switch, Ja. die schreeuw. Nou ja. Ja, ik denk dat het wel echt binnenkomt. Ja. Want normaal ben je cool, bedoel je, en nu is het Ingetogen. ja, of ingetogen. Maar ik denk die schreeuw, dat is niet alleen van jou. Het is gewoon van de gemeenschap die gewoon ook die pijn voelt, weet je. Dus ik Ja. bedoel, vandaar, ik bedoel, normaal schreeuw je niet, ben je rustig of ingetogen, maar deze kwam er wel echt uit. Dus ook gewoon een vertegenwoordiging van ons allemaal of zo, weet je, want we voelen het ook. Ik weet nog dat we deze gingen maken, deze scène. Was jij daar nou ook bij? Ja, dat was- En toen dacht ik wel van... Natja zei, oké, we hebben nog heel even... Wil je nou nog wat proberen met die saxofoon? Is dat nou nog iets? En ik zo, ja, ik wil wat proberen, maar... Ik had zo heel vaag, oké, kunnen we... Rudolf, kan je even wat proberen? En jij zei, ja, maar wat? Oké, geef me woorden. Geef me een kernwoord. Dus ik zo, onderdrukking. Je wordt stilgehouden. Dat soort dingen had ik bij mij gezegd. Ja. En Clarence begon maar en toen had hij het gewoon gelijk bij de eerste keer. Toen dacht ik, ja, goud. Goud, dacht ik. Maar ik dacht ook van, dit gaan we niet dood moeten repeteren. Dit komt wel goed, dit moet je gewoon doen. Ja. Hoe was het om te doen, om het te maken toen? Om het te laten ontstaan? Ik vond het heel tof. Ik ben echt een improvisatiepersoon. En op dat moment was het ook wel echt improvisatie. En ja, ik heb heel vaak het spelletje in mijn improvisatielessen bijvoorbeeld dat mensen 3 woorden moeten geven aan de danser. En met die 3 woorden moeten ze dan echt iets gaan uitbeelden in hun dans. En dat vroeg ik dus ook aan Davy van, geef me woorden, geef me iets. En nou ja, dit keer was ik dan de student. En dus Ja. zat ik in mijn rol om gewoon lekker te improviseren. Ja. Was zo, want we hadden, ik moet je voorstellen, dat was zeg maar, wij repeteerden echt een beetje in een lelijke ruimte. Met gewoon de hysterische muurschildering. En dat is gewoon best wel niet een dansstudio. Dus het was niet clean en we werden gewoon aan het struggelen met die ruimte ook gewoon. En het was best wel chaotisch, want er waren best wel veel mensen ook. Maar toen was en iedereen was ook moe, het was het einde van de dag. Dat was het laatste wat we deden. Toen was we dus bezig. En je had gewoon echt iedereen mee. Iedereen was gewoon stil. En we wisten gewoon van, oh ja, dit is inderdaad groter dan jij. En dit vertelt zo'n belangrijk verhaal. En we hebben ook gezegd, nu kunnen we ook niks meer anders maken. Stop de repetitie, want nu moeten we hierop eindigen, zeg maar. Zo belangrijk was het in het proces. Ja. Dat we hadden eigenlijk nog iets gepland, volgens mij, maar toen dacht ik, nee, kan niet meer. Ja. Maar ik denk, ondanks die ruimte, denk ik dat het me wel wat heeft gegeven of zo. Gewoon, als je in een... Nou ja, ik persoonlijk, als ik in een dansstudio zit
is alles heel veilig om je heen. Het is zo, Ja. er is minder inspiratie dan in, nou, wat was het? Was het Een kantine? aula. Een soort aula met lekkage, weet je Ja. dat nog? En dat was viezig en Ja, geen Nou ja. dansvloer. en dat geeft me dan al gelijk van, oké, het is Ja. een beetje rommelig, het is chaotisch, er is heel veel aan de hand. Ja. En ik denk dat dat toevallig mij ook de inspiratie heeft gegeven om Ja. een beetje wild te... Ja. Je hebt het gepakt en gebruikt. Ja, Ik weet wel, je hebt soms een beperking nodig. Ja. Om dan, zeker. ja. Zijn er dingen die je persoonlijk ook gewoon herkent? Dus niet alleen bij jou, maar bij welke rol dan ook. Ik zou mezelf meer zien in de rol van Clarence eigenlijk. Je zou jezelf meer zien. zien. Oké, Ja. oké. Ja. Ja, Oké. ik ben denk ik wel meer de stille persoon. Ja, of ik de dingen heb ervaren wat er in het stuk zit. Misschien niet op zo'n heftige schaal. Maar ja, ik woonde vroeger in een dorpje in Limburg en Ja. ik zat letterlijk tussen de Nederlanders. Ja. En ja, dat was dan wel gewoon even een bullying time. Oké. Maar ja, en gewoon de opvoeding, gewoon precies hoe Ja. Titi en Tempe werden opgevoed. Ja. Zo werd ik ook opgevoed. En als ik wat dieper daarop in mag, hoe werd jij dan gepest? Op welke manier? Huidskleur. Ja. Ik ben zelf geboren in Rotterdam. En ik denk rond mijn 5, 6e ben ik verhuisd naar Venlo, Blerik, in Limburg. En ja, dus ik had een huidskleur, ik had een Rotterdamse accent toen. En ja, ik was gewoon niet de jongen die je daar zou... Nee, je was gewoon Ja. anders. Ja. Past er niet in het profiel van Nee, Van de Limburg. norm, de standaard. Ja. Ja. nergens. Oh. Dat is anders. Niet in de kinderen waarmee ik speelde. Of niet, het was ook nieuw voor de docenten die ik had. Dus ja, ik was wel een apart persoon daar, denk ik. Ja, maar ook wel heel eenzaam om zo op te... Want was je dan ook de enige van kleur in je klas? Ik had 1 Vietnamese vriend. En ja, met hem ben ik dan gewoon de hele basisschool doorgekomen. Ja. Ja. Ja, dan ga je elkaar dan een soort opzoeken van Ja, wie is nog zeker. meer... Iets in mijn buurt. Ja. Ja. Ja, wie is nog meer anders? Ja. Ja. Wie hoort er nog meer niet bij? Ja, in een van de nummers zeg ik er ook vieze bruine poepvlaam. Maar dat zeiden mensen ook echt tegen mij de hele tijd. Ja. Gewoon... maar ook gewoon docenten, weet je wel. Van, oh, maar je hoeft niet meer te schminken met Zwarte Piet. Ja, Want jij bent al donker. ja, die heb ik ook gehad. Zo, ja. Doet nog steeds pijn, hè? Maar ja, ik denk dat we het allemaal hebben gehad, weet je. Maar althans, ik zelf, als ik voor mezelf spreek, stond daar in het verleden ook helemaal niet bij stil dat het gewoon racisme is. Weet je, want ja, kijk, soms komt het ook uit een bepaalde onwetendheid of zoiets. Dus van hem of haar naar mij toe. Maar dat is bij mij net zo. Het is ook onwetendheid, want wij zijn daar natuurlijk helemaal niet mee bezig. Totdat je beseft inderdaad van, hé, ik heb inderdaad een andere kleur. En zou dat kunnen komen doordat ik een andere kleur heb, of dat ik anders spreek, of dat ik andere gewoontes heb. Ja, en dan ga je wel nadenken van, oké, weet je, waar ligt dat aan? Ja, Ik weet niet of jij daar antwoord... Ik merk dat bij mezelf ook, dat ik heb het ook wel meegemaakt, maar ik was me daar ook niet van bewust, vooral zeg maar op de basisschool. Omdat ik heb niet echt onderwijs gekregen over racisme en dat het dus slecht is. Dus je gaat het ook soort van als normaal zien of zo, dat het Ja. gebeurt. Dus het is normaal om iemand dan te pesten die anders is, op basis van... Je gaat het gewoon normaliseren, wat eigenlijk heel slecht is, want je gaat het dan internaliseren, van alsof je het verdient of zo. Dat had ik heel erg. Je zegt van, we hebben niet
racisme of zeg maar het onderwerp racisme in onze opvoeding of op school. Hoe denk je dat we dit zouden ja, kunnen... Ik denk dat het wel belangrijk is dat ik het wel had moeten krijgen, zeg maar deze opvoeding of deze educatie als kind, zodat ik me kon bewapenen met kennis dat wat die andere kinderen doen, dat het geen onderdeel is van mij. Maar dat het iets is van een ander en dat je dat bij een ander gewoon kan laten. En dat er niks mis is met mij. Ja, dat is denk ik wat er helemaal misgaat als kind. Ja. Als je, kijk, nu kan je dat herstellen en corrigeren bij Ja, jezelf. ja. Maar ik denk wel, ik zeg dat ook in het stuk, van dat ik vroeger als kind wit wilde zijn en blond zijn. Maar ik dacht ook echt dat dat meerwaarde had. Omdat, snap je? Dat ook, ja. Ik wilde ook die Ja. blonde Barbies. Ik wilde dat zijn. En Ja. Is dat ook een van de dingen waardoor of waarbij we onszelf ook dan verliezen? Onze echte ik, van wie zijn we? Waar komen we nou echt vandaan? Want dat speelt natuurlijk nu, want dat er heel veel Javanen zijn, ook van onze generatie, die gewoon op zoek zijn. En zij gaan dan meteen naar de roots, naar de oorsprong. Maar goed, alles wat daar in het verleden is gebeurd, dat nemen we bewust, onbewust natuurlijk mee. Dat zit gewoon in ons bloed. Ja, het werd voor mij niet echt aantrekkelijk om op onderzoek uit te gaan van waar deze kenmerken vandaan komen, van waar ik voor werd gepest. Het is niet echt iets om echt trots op te zijn. Het is beter om dat gewoon wel, dat niet te veel te laten zien. Dus ik werd niet echt geprikkeld om hier meer mee te gaan doen met identiteit of En zo. wat zou je daar ook moeten doen als kind? Dat had jou Ja. aangeboden moeten worden. Ja, precies. Snap je dat gewoon, ja. Ja. Heb jij wel eens mee te maken gehad, Rudolf, op het werkveld, in hetgeen wat je doet? Niet per se, althans. Ik voel het zeg maar niet, maar ja, met casting agencies, dan het is toch altijd een soort van vleeskeuring. Ik vind het heel lastig dit. Ja. Omdat het is een soort van geoorloofd om daar dan wel, je weet wat ik bedoel, om Ja. wel zeg maar een voorkeur te hebben voor bepaalde rollen, zeg maar. Ja. Vanuit jullie naar... Nee, vanuit castingbureau, gewoon zo audities, alles, zeg Ja. maar. Dus een voorbeeld geven, ik had een keer, was een voorstelling ging over de Tweede Wereldoorlog. Ik was ook op school de enige van kleur. En iedereen uit mijn klas kreeg de mail van, je mag op auditie komen, maar ik niet. Ja. Omdat ik kan niet iemand spelen in de Tweede Wereldoorlog. Dat is niet mijn geschiedenis. En ik had dat ook helemaal niet gewild. Maar dat je zo mensen kan uitsluiten is terwijl eigenlijk, ik vind het, zeker bij theater, vind ik dat wel echt anders nog. Omdat we helemaal hebben afgesproken dat toch wat we doen on stage nep is. Ja. Dus ik kan toch ook Hitler spelen, waarom niet? Snap je wat ik bedoel? Van, ja, waarom zou... Maar je bedoelt te zeggen dat dat dan misschien wel geoorloofd is? Waardoor het dus moeilijk Het is om te verwarrend, bepalen... zeg maar, ja. van wanneer... een soort van een geoorloofde discriminatie daar. Ja. Dan kan je een voorbeeld noemen waarbij je gewoon zeker wist van nee, dit klopt gewoon echt niet. Gewoon dat ik überhaupt niet op auditie mag komen. Dat is natuurlijk wel echt heel direct. Ja. Maar dan kan je zeggen, ja, maar je bent gewoon niet blond. En we zoeken een blond persoon. Ja. Vraag me af, als ik mijn haar had geblondeerd, of ik dan wel... Ja. of het echt dat was. Dat is natuurlijk niet, het is ook Nee. je kleur. Maar ook zeg maar in het onderwijs. Dat zou je denk ik ook hebben in kunstopleidingen. Ook al zijn zeg maar, nu is het soort van diversiteit en inclusie. En jullie mogen allemaal auditie doen. En je ziet ook zeg maar echt meer diversiteit onder de studenten. Maar ondertussen is de curriculum op school is alleen maar westerse kanon. Dus ik zit nog steeds met Shakespeare, maar... De beleidsmakers zijn ook nog steeds wit. zijn nog wit en dan we moeten Griekse tragedies spelen, maar mythes en weet ik veel. Maar dan denk ik, ja, maar waarom leren we niks over Sundel Bolon? Ja. Weet je wel? Dus waarom is dat niet een onderdeel dan? Als je echt zo inclusief wil zijn. Ja. En inderdaad, al die docenten die ook, daar moet ook natuurlijk iets mee gebeuren. Ja. Want daar heb ik ook wel ervaren dat ik gewoon racistische docenten had. Oké. Ja. Naar jou toe ook wel. Ja. Ja, dat is bijvoorbeeld, ik speelde een serveerster. En dat was met heel veel choreo, zeg maar. Dus en op een gegeven moment zei iemand, dat was dus de docent, die zei zo van...
nummer 43 sambal bij. Gewoon echt dat soort dingen, weet je wel. En ik stond daar en echt gewoon, mensen gingen gewoon lachen in de klas. En ik zei, wat zei je? En toen zei hij, nee, niks. En het ging niet gewoon door. En, maar dat is zo iemand die je moet beoordelen. Hij moest, dus ik ga ook niet een discussie voeren in een instelling waar ik me al sowieso niet veilig voel. Maar die gaat dan ook nog zeggen of ik het goed heb gedaan. En het lastige is dan ook in dit geval, althans daarnaast ook nog, dat de rest van de groep gaat lachen. Ja. Weet je, en het is ook gewoon een soort van, we hebben het vaak over gehad, weet je, comfortabel zijn in de groep waar je zit, meedoen. Ja. Terwijl eigenlijk, weet je, probeer dan ook zelf na te denken van, oké, waar komt de reactie van Davy vandaan? Ja. Weet je, ik En wel zeg maar lachen van, dat kon echt niet. Maar je hebt ondertussen, als je het echt niet vond kunnen. Ik snap dat je uit ongemakkelijkheid lacht. Ja. Ik lach ook soms, terwijl het gewoon niet echt, weet je, je kan uit Ja. ongemak. En dan moet je het ook voor iemand opnemen. Mm. Maar hoe heb jij dat gehad op school? Niet zo heel veel. Toen ik mijn eerste studie deed, was het al een mix van mensen. Maar inderdaad, de docenten waren dan toch wel wit. Maar langzamerhand begon het wel steeds meer cultuur te krijgen. Ik was dus begonnen met een hip-hop, urban dance, MBO. En ja, daar begint het eigenlijk al met een mix van culturen eigenlijk. Ja. En daarna ben ik een jazz musical dance opleiding gaan volgen. Ja. En daar verwacht ik dan wel toch iets meer wit. Ja. Maar uiteindelijk veranderde dat. Het werd meer een contemporary opleiding. Het was zich aan het transformeren. Dus ook mijn klas was eigenlijk heel gemixt. Ja. Dus eigenlijk voor de helft bijna Surinaams en de helft Nederlands. En ook Javanen? Ik had 1,5 Javaan, ja. Een half jaar. Ja. Ik ben zo jaloers. Maar ik heb wel het idee dat bij dansopleidingen dat het meer sneller, zeg maar, diversiteit. Ja. Ik denk dat de beperking, zeg maar, voor theater is echt letterlijk taal. Ja. Nee, dat heb ik dan wel gemerkt. In hetzelfde gebouw zit dan de theateropleiding. En de theateropleiding is inderdaad toch wel wat Ja. witter. Ja. Ja. Je moet best wel elitaire stukken lezen. Gewoon best wel moeilijke dingen lezen. Ik vond het echt wel moeilijk om soms Shakespeare sonetten te doen. Wat zegt die man, weet je wel? Ja. I can't relate, wat hij zegt. Ja. Ik heb een vraagje voor Christa. Als ik zeg, in de club met mijn homies. Jij lacht wel. Yeah. Rudolf, als ik zeg, Oh, yeah, ja, yeah. Aan wie denk je dan? Usher? Usher. Ja. Ja, Vertel maar- over hem. Ja, vertel. Hoe was hij? Ja. Wat kan ik vertellen? Ik heb dus met hem gewerkt voor Remy Martin en met andere dansers. Maar zijn energie was vooral heel erg... Ja, celebrity. Oké. Ja. Was een afstand, bedoel je? Ja. Ja. Maar aan de ene kant dus een celebrity, maar aan de andere kant ook wel een soort van chill persoon. Ja, ik heb niet echt goede conversaties gelegd of zo met hem, maar ja. Het was gek om te zien, of gek om te bedenken dat ik nu gewoon met mijn idool mocht gaan werken. Ja. Ja. Ging je dan niet gewoon helemaal fangirling van, ik wil nu echt een foto met hem, maar ja, zal ik het vragen of niet? Of... Ja. We waren gewoon dagen in spanning aan het afwachten. Ja. Want iedereen was wel gewoon fan van Usher. En Ja. vooral als dansers zijnde. Wie is niet fan van Usher? Ja, precies. Dus we dachten eerst van, het zal wel een soort van wannabe Usher zijn. Ja,
Want je wist wel dat het Usher was, of daar kwam je toen achter? Nou ja, het begon dus met een call van we hebben dansers nodig voor een alcoholmerk met een internationale artiest. En nou ja, dat was dus eigenlijk al heel vaag. En ik dacht van, ik heb werk nodig. Dus ik heb gewoon mijn video's opgestuurd. Uiteindelijk werd ik gevraagd om auditie te doen. Ja. En dat heb ik dan afgelegd. En uiteindelijk aangenomen. En dus heb ik nog steeds niet echt de informatie gekregen van wie het nou echt is. Dus uiteindelijk heb ik zelf gewoon mijn research gedaan. En gewoon gekeken van, oké, de alcoholbrand is Rémy Martin. En toevallig heeft Usher de jaar ervoor ook een campaign gemaakt met Rémy Martin. Dus ik dacht van, oké, dit moet het wel zijn. Oh. En ik moest dus ook een auditie afleggen op 2 nummers. 1 nummer die kende ik helemaal niet. Ik ben het ook al lang vergeten. Maar het tweede nummer is inderdaad Yeah van Usher. En ja, dat sprak dus al voor zich. Ja. Ik zong het trouwens niet goed net hoor, dus vandaar dat Chris ook niet wist wat ik bedoelde. Maar inderdaad, wel tof dan toch? Ja, zeker. Ja. Zeker. Ja. Ja, we hebben dus een week lang in Praag, in Tsjechië, mogen werken. En we hebben daar gerepeteerd. Uiteindelijk ook gerepeteerd met Usher. Ja. Ja, Oh, dat lijkt me echt heel leuk. dat moment was ook echt... iedereen was de hele tijd zo om aan het kijken van waar is hij, waar is hij, waar is hij? Uiteindelijk kwam er 1 persoon naar binnen. En we dachten van, oh, dit is Usher. Maar hij leek op Usher, maar het was geen Usher. Was het broer? Maar het was zijn personal manager. Oh. En toen dachten we van, oké, ja, dit is een wannabe Usher. Ja. Maar uiteindelijk kwam er dus een hele rij. De personal assistant, de andere soort manager. Die leek ook op hem, bodyguard. of, Nee, alleen de Dat zou wel funny zijn. Wat hij daarop selecteert. Maar bodyguard ook? Ja, Damn. althans, hij leek wel heel erg op een bodyguard. Ja. Oké. Ja. En ja, het was toch wel echt. Ja. En ja, Maar uiteindelijk... heb je wel een foto met hem? Ja, Oké. ja. Met de echte toch? Met de echte, met de Ja, echte. oké. Nice. Zijn er nog andere celebrities met wie je zou willen werken of Hebt gewerkt Voor- misschien wel. Of heb gewerkt, ja, ook ja. Het zijn vooral Nederlandse artiesten waarmee ik heb gewerkt. Dat waren vooral voor videoclips. Ja. Waarmee ik zou willen werken. Dead or Alive. Ja, Michael Jackson zou toch wel... Ja. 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 Nou ja, ik zou eigenlijk best wel ervaring willen opdoen met de Aziatische, de K-pop, de J-pop, al die dingen. Ik ben wel benieuwd hoe heftig het daaraan toe gaat. In de westerse wereld, ik weet niet, misschien Justin Bieber, Chris Brown, zou wel grappig Ze zijn. hebben wel leuke dansstukken altijd. Ja. Zou wel grappig zijn om met deze artiesten te werken. Ja. Oké. Zouden we niet een keer iets kunnen organiseren dat wij even een workshop van jou krijgen? Oh ja. Zou tof zijn? Ja. Ja. Maar ik doe altijd stoer tegen Toetie van, ik kan ook dansen, maar... nee, maar ik zou het wel echt tof vinden. Kijken of ik nog lenig genoeg ben om bepaalde dingen te doen. We hebben ook wel publiek wat wil meedoen. Oh ja. Dat is misschien ook wel... Oké, moeten we even over nadenken. Dat is misschien wel leuk. Oké. Kunnen ze zich dan aanmelden? Ja, moeten we even bedenken. Dit verzinnen we nu. Ja, echt. Ja. Maar Ja. laten we... Ja, Ja. we gaan niet Even over evenement. brainstormen. Oké. Ja. Nou ja, Leuk. wordt vervolgd. In ieder geval voor ons, voor jullie weet ik het niet, maar voor ons wel. Nee, ja. Even teruggaan naar 1000 dagen, Rudolf. Wat doet of wat heeft 1000 dagen met jou gedaan? Of de mensen met wie je werkt, of de voorstelling zelf? Het heeft me vooral aan het nadenken gezet over het verleden, mijn verleden,
de connectie met onze etniciteit, cultuur. Ja, Kan je iets concreets noemen? ik zou vooral nu nog meer willen connecten met hun danskunsten, taal. Ik probeer het te leren, de taal. Maar ja, het gaat er nog niet echt vloeiend aan toe. Ja. Maar ja, ik probeer vooral meer kennis op te doen in hun kunstelementen. Het is wel grappig, want je zegt dus hun alsof jij het niet ook bent. Ja. Ja, Maar dit is belangrijk, denk ik, van dat je dus niet jezelf nog daar ziet, zeg maar. Dat je toch niet helemaal onderdeel bent van Indonesische kunst dan? Of, ja, ja. Maar je bent het al. Ja. eigenlijk wel. Ja. Maar ik zou denk ik hetzelfde zeggen. Maar Ja, ik zou niet weten hoe ik het zou moeten noemen. ja. Ja, het werd na de laatste voorstelling werd er ook iets verteld over de laatste scène, dus van jouw danssolo. Was nog een andere Indonesiër was erbij en die zei ook van deze hele voorstelling. Het zijn gewoon onze mensen, het is gewoon onze familie die daar zo staat. En ook, maar zelfs als we niet de taal spreken of de dans doen, dan zeggen zij ook, het zijn gewoon Javanen, ook als ze gewoon zitten. Dan zie je dat het Indonesiërs zijn. En ook met die afbeeldingen van, ja, dit is onze geschiedenis. Dus zij voelen heel erg van, dit is iets, dit zijn horen wij. erbij, Dit is iets van ons. Wij zijn één. En dat merk ik bij mezelf ook hoor. Van dit heeft echt bij mij moeten groeien. Bij hun is het al zo. Zeg maar, dat, voor hun is het al vanzelfsprekend dat wij onderdeel zijn van Indonesië. Ja. Maar bij mij heeft het ook echt moeten groeien. Ja. Wel echt wat jij hebt, zeg maar, dat jij toch... Je zegt ook altijd van, ik ben zo op zoek naar die connectie met cultuur geweest. Dat is een individueel proces. En dat, volgens mij hebben we dat allemaal een beetje gehad. Dat we eilandjes waren die allemaal dat aan het doen waren. En voor mij in ieder geval was dat we nu samenkwamen met deze voorstelling. Dat ik ineens dacht, oh wacht, ik ben helemaal niet zo bijzonder. Dit is een heel natuurlijk proces wat hier gebeurt. En dat hebben jullie allemaal. En daar connecten we. Of zo, ja, ik weet niet hoe dat voor jou was. Nee, precies dat. Ja. Ja. Het voelt nog... het voelt nog ver om te zeggen van dat ik die Indonesiër ben. Ja. Maar inderdaad, dat moet ik dus gewoon leren. Maar had je dat ook niet een keer gezegd, Christa? Van, zeg maar, de mensen die daar nog zijn, ja, die zijn helemaal niet bezig met van, en verbeter me als ik het verkeerd heb hoor, van op zoek naar hun eigen ik. Want zij zijn hun eigen ik al. En mensen die daar natuurlijk weg zijn genomen, Die hebben een stuk verloren. die hebben een stuk verloren. Ja. Dus vandaar dat zij dan misschien ook eerder zeggen van, hé, dat zijn onze mensen. En wat jij dan zegt is van, ja, ik wil de danskunsten van hun. Zodat het weer heel wordt. Ja, want zo raar is dat dan eigenlijk niet als jij dat zo... Ja. Nee, ja, klopt. Dat de mensen nog op een voorouderlijk land leven. Wij hebben dat niet. Maar ook omdat de staatsideologie van Indonesië is ook eenheid in diversiteit. Dus ook al ben je anders, we zijn alsnog een eenheid. Dus dat is ook een belangrijk ding. En dat zie je niet echt terug in Suriname bijvoorbeeld. Of hier in Nederland, dat de mensen zijn erg verdeeld. Terwijl deze ideologie is echt dat is de fundament van de Indonesische Republiek. Ja. Dat we een eenheid zijn. Ja. Ik vind wel echt dat we, zeg maar bij Loesoe, nu zijn we echt bij elkaar geraapt zooitje, toch? Ik zou niet zo makkelijk jullie vinden, zeg maar, in mijn normale sociale kringen, zeg maar. Maar ik vind het gewoon heel bijzonder hoe er zoveel verschillende mensen zijn en die zo erg ook een eenheid zijn in het verhaal wat we vertellen. Ja. We hebben een klein Indonesië gemaakt hier, een kleine Ja, klopt. Loesoe family. Ik stel ook altijd de vraag, Rudolf, wie is jouw favoriete persoon
Lucifer. Oeh. Nee. Nee. Ik weet dat je mij zou zeggen, maar hij zou mij zeggen. Maar volgens mij is er ook iets moois ontdekt. Ik weet niet of ik erover mag beginnen trouwens, maar weet je waar ik het over heb? Of, ik zie jullie lachen, dus ik ben echt blij dat jullie lachen. Want, ja. Nee, het blijkt Ja. dat Davy en ik familie zijn. Nou, Ja. Ja, het is toch wel heel bijzonder om... jij wist het al wel langer dan ik. Ja. Maar ja, ik vond... hoe zijn jullie erachter gekomen? Of hoe ben jij erachter gekomen, bedoel ik? Nou ja, ik had mijn moeder verteld van dat ik dus nu met een Javaans stuk bezig ben. En mijn repetities zijn in Rotterdam. En toen vroeg ze toevallig van, werk je met Mundo en Davy? Nou, ze had mij echt de eerste naam gebruikt, toch? Of niet? Of Devina, zei ze. Davina, Ja. ja. Oh ja. Ja, en toen zei ik van, ik werk met Mundo en Davy. En toen zei ze van, ja, dat is familie van je echte vader. Ik heb een stiefvader en ja, mijn echte vader is dus familie van Davy. Ja. Ja. En zodoende dacht ik van, oké, weet je wat, ik wacht nog even totdat dat de show voorbij is. En dan vraag ik Davy van, is deze persoon toevallig Ja. familie van jou? En ja. Jij vond het volgens mij best wel spannend, maar ik was echt... En nog helemaal high van die voorstelling, weet je nog? Oh ja, ik zat zo ja. helemaal van, oh haha, ga je me... Ja, die ken ik, dat is mijn oom. Gaan we nu vertellen dat we familie zijn? Want weet je dat Tiara en Gianluca zijn ook familie, verre familie, bla bla. En toen zei jij van, ja, dan zijn we inderdaad familie. En ik sta wel echt helemaal te trillen. Toen dacht ik, huh? Of zo, ik dacht, wat was hier nou? Ik dacht, oh, ik ben echt toondef gewoon in het gesprek. Want ik zat helemaal van ha, en lollig en nog helemaal high. Ja. Maar vond je het spannend? Ik vond het heel spannend, ja. Ja, omdat ik zeg maar nooit echt contact had met mijn vader. En toevallig was deze connectie er. Toen dacht ik van, wow, dit is wel echt Ja. gewoon een hele gekke nieuwe connectie of zo. Ja. Ja. Mag ik een persoonlijke vraag stellen? Is dat nu veranderd? Zou dat kunnen veranderen nu je zeg maar met betrekking tot de connectie met je vader, zeg maar? Want je zegt van voordat je Davy kende was eigenlijk geen contact. Connectie, ja. Ja? Nee, dat zou best eens kunnen veranderen nu. Oké. Het is nog niet gebeurd, maar ik sta er in ieder geval open voor om gewoon nieuwe connecties te maken. Ja, Mooi. ja, zeker. Ja, nou dankjewel in ieder geval dat je daar antwoord op geeft, want dat hoeft helemaal niet. Ja. Maar ja, ik persoonlijk vind het, zou het lastig vinden, maar goed, ik heb nog nooit in die situatie gezeten dat ik niet met mijn broertje of niet met mijn vader of mijn moeder of wie dan ook, weet je, een soort van, geen connectie heb. Vooral omdat natuurlijk bij de Javanen, we staan natuurlijk onbekend dat familie gewoon heel erg belangrijk is. En natuurlijk zijn er altijd wel redenen waarbij dat, zeg maar, weet je, gebroken zou kunnen worden, of bewust of onbewust. Ja, volgens mij had jij er wel minder last van, maar ik vond het wel echt verdrietig. Had jij er minder last van, maar ik vond het wel echt verdrietig of zo, dat we niet zijn opgegroeid samen. Omdat ik dan nu denk van, oh, we hadden echt heel veel... Ik weet gewoon dat we echt lol hadden gehad, gewoon toneelstukjes en dingen. En gewoon als je ziet ook dat kunst ons heeft samengebracht in Ja. dit. En ja. Ja, maar jullie zijn eigenlijk broer en zus gewoon. Ja. Ja, Ja. mooi. Maar ja, wat niet is kan nog komen, toch? Hm? maar Dat nou samen ja, dingen creëren of... Ja, dat gaan we nog wel blijven doen, denk ik. Ja. Ik heb wel een paar dingen op het planning staan. Ja. Maar, maar ook de familieband. Ja. Ja. Nee, leuk. Leuk en mooi. Ik heb ondertussen al zo vaak mooi gezegd, maar ik vind dingen ook best wel snel mooi. Althans, ik probeer altijd het mooie te zien van... Alles. Ja, precies. Zijn er nog dingen die je kwijt zou willen, Rudolf, over de voorstelling, over Loesoe? Wat zou ik nog kwijt willen? Ik hoop dat we nog veel meer
shows kunnen spelen. Ja. Kunnen dansen, kunnen zingen en maken. Ja. We hebben nu twee shows op zitten. Er komt nog een derde aan. En ja, ik hoop nog veel meer. Ja. Dus ja, ik denk dat heel veel mensen het nog moeten zien. En heel veel mensen ik denk dat ze zelfs nog een tweede keer zouden willen zien. Dus ja, er zit zoveel in het stuk. Dat sommige mensen misschien nog wel 2 of 3 keer nodig hebben om het gewoon even weer op zich te nemen. En ja, Welk stuk vind je belangrijk dat mensen meenemen? welk stuk van de voorstelling? Ja, of welk thema? Nee, ik denk dat sowieso het laatste stuk met Gilbert, met Davy en Mundo echt heel herkenbaar is. Ik denk dat de stuk van de Waria nog heel erg onbekend is bij velen. Maar ja, ik vind elk stuk wel heel sterk in zijn eigen... Ja. Ja. Heb jij nu een favoriet Heb ik een favoriet? van vandaag? Bij mij verandert het elke dag. Ja. Nee, ik denk wel het familiestuk aan het einde. Ja, ik denk dat dat mij wel vaak echt raakt. Ja. Christa, zou jij nog een laatste vraag willen stellen? Als jij die hebt aan Rudolf. Zou je nog iets willen weten? Of iets willen zeggen, dat kan natuurlijk ook, hè? Ja, ik vind het een heel mooi gesprek wat hier heeft plaatsgevonden. En ook wat de voorstelling jou ook persoonlijk heeft gebracht. Dat het naar boven is gekomen dat jullie familie zijn. En ik had ook niet verwacht dat ook tijdens deze podcast dat ik me ook emotioneel zou voelen over het gedeelte van gepest worden op school. Dat was toch wel iets wat ik niet echt deelde, maar omdat we het toch erover hadden gehad dat je daar een verbinding ook in voelt, dat iedereen wel daar een ervaring mee heeft. Dus ik vond het echt een heel mooi gesprek. Dankjewel. Ja, dank jullie. Ja. Dankjewel voor je openheid ook, Christa. Jij, Davy, heb jij nog een laatste iets? Nou ja, ook heel dankbaar dat je dit wilt doen. En ook gewoon dankbaar dat we elkaar gewoon qua werk hebben gevonden. Maar ook gewoon dat je mijn niffo bent. Maar echt, ik vind dat gewoon echt zo bijzonder. Ik had met deze voorstelling gedacht, dit zou wel trauma naar boven halen. En dingen die nog niet boven water zijn gekomen. Ja. Maar ik had niet het idee dat het zo dicht bij huis zou. Ja. Daar hebben we het ook over gehad van, wacht. Deze voorstelling gaat echt over mij ook. Ja. Weet je, over ons ook. Ja. Dus en ik vond gewoon dat kunst ons weer heeft samengebracht, vind ik wel heel bijzonder. Zeker, zeker. Het moet zo zijn. Ja. Ja. Nou ja, ook vanuit mij, Rudolf, tof dat je dit hebt gedaan en ook vooral je persoonlijke dingen wilde delen. Ja, ik denk dat we gaan afsluiten. Dus nogmaals, dank Rudolf, dank Christa, jij ook, Davy, jij ook. Ik ga mijn joggingsbroek pakken en een tanktop aan en dan gaan we dansen. Ja? Yay. Nou ja. Mensen, bedankt voor het kijken en luisteren weer. Hopelijk tot de volgende. Doei. Oké, doei. Die moet ik echt een keer erin gooien. Ja.